Dames en heren, Geert Hoste. Ik zou zeggen, zet die plaat af. Ja, maar het is wat geweest hè, met de gemeenteraadsverkiezingen. Had het gevolgd? Maar jongen, toch, Bart de Wever die daar stond te roepen van... Ja, maar zet toch die plaat af? Ja, maar ik dacht van, Bart de Wever had beter gevraagd aan Reggie hè, om DJ te spelen. Ja, maar, Sportpaleis, waar zijn die rechterhandjes? Trouwens, weet je wat ik nu gelezen heb? Er stond in de krant... Peter Goossens verliest rechterhand. Peter Goossens verliest rechterhand. Ja, maar hoe moet die mensen zijn groenten snijden? Ja, maar... Trouwens, weet je wie dat er ook depressief was na de verkiezingen? Ja, dat was Patrick Janssens. Hè. Ja, maar hebben die gezien? Ja, maar hebben die gezien? Wenen. Ja, op de borst van Jean Barvoets. Ja, ongegeneerd, hè? Ja, sans gêne, hè? Enfin, het was met gêne, maar... Ja, maar arme Patrick Janssen, hè? Oh, dat was zo erg, hè? Die kon zo bij Karen Damen in de jury van Belgisch Got Talent gaan zitten. Heb je die gezien, mensen? Kom op, zeg. Dat was ook wenen. Ja, dat was precies de watervallen van Plopsakko, hè? Oh, ja. Maar weet je wie dat er volgens mij ook heel hard geweend heeft? Dat is Gert Verhulst. Ja. Ja, maar die mens was zwaar gezost, hè. Ja, maar het is toch zo, hè. Eerst had hij Karen en dan had hij Josje. Ja, maar nog een geluk dat hij de manager van Scala niet is, hè. Ja, maar dat zijn 50 vrouwen. Trouwens, volgens mij, Karen Damen, die was aan het wenen van miserie, hè. Ja, maar je zou maar weken naast haar op Van Oudenhoven moeten zitten, hè. Ja, maar je kent hem, hè, taxi van Oudenhoven, hè. Ja, je wordt meegepakt, maar je wordt sowieso afgezet, hè. Da-da-da-da-da.